Vandaag is het open dag bij de herenboeren en er is van alles te doen, dus we nemen snel een kijkje. Omroep Dommeland Nieuwsflits. Marieke, jij was gisteren ook al in beeld bij de omroep, toch? Ja, dat klopt inderdaad. Toen stonden we op de markt voor de duurzame week van Bokstol. En nu liften we daarop mee en doen we hier de open dag. Om mensen toch de boerderij te laten beleven, want ja, hier gebeurt het. Ja. Heren boeren, voor de mensen die het nog niet kennen. Het zou heel vreemd zijn in Bokstol, maar er zijn er nog vast wel. Ja. Wat... Voor de nieuwe Bokstolaren, hè? Dat kan ook. Wat is het? Wat houdt het in? Nou, we hebben met bijna 200 gezinnen een eigen boerderij. Nou, daar zijn jullie nu. En op die boerderij verbouwen wij ons eigen voedsel. Groente, fruit, vlees, eieren. Dus we hebben koeien, we hebben kippen, we hebben varkens. En die produceren we voor onszelf. Ik zeg altijd, we hebben een grote moestuin. En we hebben een boer in dienst en die regelt het voor ons. Ja, en die 200 gezinnen die komen helpen of die geven een financiële bijdrage of hoe moet ik dat zien? Nou, je koopt een aandeel in de boerderij. En als je eenmaal dat aandeel hebt, dan betaal je per mond, per week, koop je je groente eigenlijk. En dat is ongeveer €14. En dan heb je groente, fruit, vlees, eieren en dan per mond, per week. En de inflatie is niet zo hoog bij ons. En onbespoten en vers en... Ja, het wordt 's morgens van het land en 's middags ligt het in je koelkast. Dus we moeten wel zelf nog even wassen. Dat is dan weer het verschil met de supermarkt. En dat kun je ook hier goed zien. De boerenkool komt zo van het land en die komt niet gesneden en gewassen uit zakjes. Ja, er zijn ook veel mensen die uit de supermarkt ook nog wassen, hoor, weet ik uit ervaring. Ja, dat kan. We zijn op televisie! Wat? We zijn op televisie. Oh, goed. Wie zijn jullie? We maken een tijdreis. Wij zijn Oom G en Tante T. Ben jij Tante T? Ja. De Tante T? En Oom G? Ja, en dat kan ik heel goed lezen zo, hoor. Ja, Oom G. Ja. Ja. Leuk. We zijn op tijdreis. Daar is de aarde geboren. En daar is helemaal nu. En hier zijn de eencelligen voor het eerst. Kijk maar. Eencelligen? Eencelligen. Waar zijn de tweecelligen gebleven? Kan je even laten zien, tweecelligen? Oh ja. En daarna komen de vissen. Kom. Okay. Ga je mee op reis? Ja, met de vissen. Oh, jullie gaan op reis? Ja, dan mogen we mee op reis. Wij maken een tijdreis. Dat duurt heel lang voordat er tweecelligen zijn. Oh ja, heel lang. Kom maar mee. Daar begon de aarde. Laat maar even zien aan de kijkers. Daar begon de aarde. En heel die tijd tot hier waren alleen nog maar vissen. Vissen? Hallo. Ja, daar, vissen. Ja. Ja. En toen, Tante Thee. Oh ja, ondertussen heb ik wat te vertellen. Het is namelijk zo. Even kijken, ja. Het is zo. Dan moeten jullie allemaal even... Ik heb namelijk een pistool. Dan moeten jullie even je vingers in je oren doen. Want dat was daar, hè? Ja, vroeger, helemaal aan het begin, was er nog niks. Was er alleen maar een niks? Was er nog niet eens een heelal? Nog niet eens. Maar de sterren, als je s'avonds naar boven kijkt en het is donker, zie je sterren. Dan zie je het heelal. En nou komt hij. Allemaal opletten. Allemaal opletten. Vingers in de oren. Vingers in je oren. Want het begint namelijk met een enorme... Bang! De Big Bang. Wat zien we hier? Hier zien we fantastische eiten van de herenkuiken van de herenboerderij toebereid. Dus we hebben hier plataat met snijbiet. Ken je snijbiet? Snijbiet? Ja. Tuurlijk, snijbiet. Een mooie plant met heel veel verschillende kleuren. En gele courgette. Dat is gewoon een plataat met groenten van het land die we net nog van het land hebben. Ja, vanmorgen? We hadden ze 2 dagen geleden geoogst, ja. Goed. En we hebben heel veel appels dit jaar. Dat is een fantastisch appeljaar. Krijg je dus appelbolletjes, broodjes, appelbrood. Daar zit helemaal geen suiker meer aan. Dat is gewoon brood. Heel gezond. En, heel gezond. Duurzaam. Volkoren tarwemeel van onze eigen boerderij. Hoe smaakt nou zo'n bolletje? Ja, mag je proeven. Dat is, je zou bijvoorbeeld hartstikke leuk, denk ik, met Philadelphia. Zo met witte kaas of zo. En gewoon echt een beetje broodjes smaak, zo voor ontbijt. Lekker. Paul. Hoi. Dit is een streetfood uit Mumbai, het laatste stuk. Dat is een gegrild broodje. Ho, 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 Mumbai? Ja, dat is het India, hè. Dat is aan de andere kant van de wereld.
En nou, er is gewoon een, er zit heel veel groenten in. Er zit bloemkool in, paprika. Dat is ook warm. En het is warm. Is dat lekker? Ja, ik vind het lekker. Maar ieder zijn eigen smaak, hè? Als je een beetje pittig houdt. Ik zit een beetje op de aas eigenlijk. Ja, neem lekker, joh. Ja? Lekker een citroentje uitknijpen, een beetje koriander als je lekker vindt. Een citroentje erboven uitknijpen? Ja. Proberen dan. Oh. Ja, ja, ja. Jongens, hey. Het is weer gelukt. Iets eten. Heerlijk. Ja, echt wel. Heerlijk. Aanrader. Kip, kip. Tok, tok. Ja, vind ik ook. Bent u lid van de Herenboer? Of komt nee, u... dat zijn wij niet. We hebben gewoon belangstelling voor dit project. En waarom? En de reden is omdat er veel publicatie daarover is. En ten tweede, ja, het is tegenwoordig heeft iedereen het over duurzaamheid. Jazeker. En ja, dus het is toch wel leuk om je daarin te verdiepen. Ja. Maar ik heb net begrepen dat je lid kunt worden van Herenboeren. Ja, je kunt er lid van worden. Iets voor u? Nou, alle dingen moet je goed over nadenken, hè? Ja, ja, heel wijs. Als je met twee personen bent, kun je zeggen, ik doe een twee keer voor het vegetarisch pakket. Of twee keer volledig, of je doet een mix. Wij thuis zelf doen gewoon twee keer vegetarisch. Wij zijn begonnen met vlees. We zijn geen grote vleeseters, hebben gezegd. Nou, we gaan over op twee keer vegetarisch. Wat ook nog mogelijk is, maar dat is voor de eenpersoonshuishouders, is dat je een half certificaat afneemt. Ik zie de dame van de smink. Er worden vandaag kinderen gesminkt. Dat klopt, zeker. Hoort er ook bij natuurlijk. Een beetje gezellig sfeertje. En gesminkte kindjes horen daar natuurlijk bij. Ja, maar jullie zijn lid, zoals dat heet, heb ik begrepen, van de Herenboeren. Ja, zeker. Nu bijna 3 jaar, denk ik. Langer. En wat houdt dat in voor jullie? Zelf meehelpen om duurzaam voedsel te verbouwen. Gezond eten. En seizoenseten. Plaatselijk eten. Wat heb je dan gisteren op bijvoorbeeld? Gisteren was de verjaardag van mijn dochter, dus we hebben Chinees gegeten gisteren. Dan maken ze hier ook. Nee, ja. Ja. Nee, ja. Maar ja, niet altijd dus, maar voornamelijk gewoon eigenlijk wat je hier gewoon verbouwt. Sperzieboontjes, snijbonen, spitskool, rode kool. Ja, noem maar op eigenlijk. Ja, hartstikke gezond. Ja, we hebben vorige week 4 keer snijbonen gegeten. Dat is ook niet voor iedereen weggelegd, maar... Ja, maar dan komt ook je neus uit dan, of? Ik vind het lekker. Maar je hebt verschillende manieren om te maken. Dus roerbakken, koken, een beetje op z'n Thais, een beetje op z'n Surinaams. Dus je kan alle kanten op. Hi. Jij eet ook lekker van... Ja. Je hebt van de week heel veel... Wat hebben jullie op? Oh, snijbonen. Heel veel snijbonen. Ja, heel veel, ja. En onderweg hier naartoe hadden we een... appel op. Wat zegt hij dan op een gegeven moment tegen je mama? Ma, weer snijbonen, hallo. Ja. Ja, zeg ik wel. Wat zegt ze dan? We gaan het toch eten. Ja. En gisteren heb je Chinees op, hè? Ja, dat was lekker. Was jij jarig? Ik was jarig. Gefeliciteerd. Dank je. Hoe oud ben je geworden? 11. Wat ben je aan het doen? Ik ben zuurkool aan het maken. Van, oh. Van witte kool. Kijk, weet je, wij krijgen nogal wat kolen van het land. Vaak in één keer, hè, deze periode zo. En om nou elke dag witte kool te gaan zitten eten, nu, dat vindt niet iedereen even lekker. Dus moet je het proberen te conserveren. En dan maken we er bijvoorbeeld zuurkool van. Oké. En zuurkool, hè? Kijk, even laten zien nu. Er zijn andere moeilijke woorden voor, volgens mij, wat je nou aan het doen bent. Fermenteren. Dat bedoel ik. Ik ben aan het fermenteren, ja, maar dat is een moeilijk woord inderdaad. Zuurkool maken. Kijk, en dat klinkt heel moeilijk en het is heel makkelijk. Want het enige wat je hoeft te doen is witte kool klein snijden. En dan moet daar een zekere hoeveelheid zout bij. En nou weet ik nooit hoeveel, dus ik doe maar wat. Maar die zorgt ervoor dat het lang goed blijft? Die zorgt ervoor dat, dat het fermentatieproces op gang komt. En dat je die zure smaak krijgt, hè? Die zuurkoolsmaak. Ja. En het enige wat je doet, dus geen water bij, hè? Alleen zout. En het enige wat je doet, je kneust eigenlijk de witte kool. Net zo lang totdat die echt in zijn eigen sap staat. Dat duurt wel eventjes. En dan uiteindelijk stop je hem in zo'n pot. Die noemen we een wekpot. Dat is een wekpot inderdaad.
En kijk, ik zal het laten zien. Het fijne van zo'n wekpot is, hè, die heeft zo'n ring. Als je hem dicht maakt, hij moet straks wel helemaal vol zitten. De zuurkool moet echt in zijn eigen sap staan. Hè. Die moet onder water staan. Dat is een soort waterslot. Maar die gassen moeten eruit kunnen, want hij gaat gassen produceren. En het fijne van een wekpot is, je moet vooral niet de allerbeste nemen met de beste ringen. Dat is helemaal niet nodig. Een slechte. Wij zeggen altijd €2 bij de IKEA, dat zijn de beste. Ja, de slechtste. Ja, dus de slechtste. Ja, dus de beste. Ja. Ja, dus de beste. Kijk, want hier zie je het sap al, hè? Zie je dat? Ja. En daar komt altijd vocht komt daar uit en het gas moet eruit kunnen. Nou, dat kan mooi ontsnappen. En het enige wat je dan doet is, je vult hem helemaal en dan zet je hem buiten de koelkast. 3 dagen, 3 weken, 3 maanden, zolang als je wil. Je proeft af en toe hoe zuur je hem wil hebben. Maar na 3 dagen begin je al te proeven. Dat verzuringsproces dat het gestart is. En hoe lang blijft zo'n pot nou goed? Heel lang, echt heel erg lang. Maar als je het fermentatieproces wil stoppen, als je het dus niet zuurder wil laten worden, moet je hem wel in donker zetten. Het is open dag vandaag en het loopt best wel goed volgens mij. Ja, het is druk, het is mooi weer en er zijn veel fietsers die voorbij komen. En die komen toch allemaal even kijken voor de open dag van de herenboeren. Het heeft een beetje met duurzaam te maken, dus er zijn veel fietsers natuurlijk. Ja, dat is wel fijn. Misschien zijn er nog net iets te veel auto's, maar ja, die komen van wat verder weg. Maar fietsers zijn er voldoende. Dus, en ook veel mensen met elektrisch aangedreven fietsen. Dus die komen allemaal eventjes een kijkje nemen. Ze zijn goed bezig, zeg ik. De herenboeren zijn supergoed bezig. Dus, en dat moet ook doorgaan. Dus vandaar. Hoe bedoel je doorgaan? Is daar twijfel over? Nou, er wordt nee, dat niet. Maar er zijn in Nederland zijn er natuurlijk ontwikkelingen gaande in de wereld. En herenboeren rotsen zich uit over Nederland. Dus dat moet vooral doorgaan. Ja, is het dan zo dat eigenlijk een Boksels initiatief is? En dat het daarna uitgerold is over Nederland? Of? Nou, het is Geert van der Veer heeft dit gestart. Hè, en die woont in Boksel. En dit is wel de eerste herenboerenlocatie. En ja, vanuit hier wordt er wel natuurlijk wel veel gedeeld. Maar er zijn veel meer plekken in Nederland inmiddels. Als mensen naar thuis zitten te kijken en dan denken, hey, lijkt me wel iets voor mij. Kunnen ze dan zich aanmelden? Of? Zeker. Dan mogen ze eerst 8 weken proeflid worden. En als ze het dan nog steeds leuk... Proeflid, haha. Lid. Klopt, letterlijk en figuurlijk. En als ze het dan heel lekker vinden, dan mogen ze lid worden. Er is nog plek. Dus graag zelfs wordherenboer.nl.